komt er vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt Smurfen waar hij kan. Ik haat Smurfen! Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Goedemorgen, kleine Nijntje. Weer een nieuwe smurfige morgen. La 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 la. Die kam had ik al toen ik nog een klein smurfje was. Hij is net zo oud als ik. Oeh, het ziet eruit dat hij zijn laatste diensten bewezen heeft. La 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 la. Ook dat doet me eraan denken dat deze deur ook al net zo oud moet zijn als ik. Grote Smurf, Grote Smurf! Grote Smurf, zeg Hippe dat ik gelijk heb. De aarde is wel honderden jaren oud. Ach, als ze zo oud was, zou het gras grijs zijn en niet groen. Om je de waarheid te zeggen, de aarde is wel miljoenen jaren oud. Werkelijk? Maar dat is zelfs ouder dan u, Grote Smurf. Nou, ik zou niet... En hoe voelt dat als je zo oud bent als uw grote Smurf? Er is niet vreemd aan om zo oud te zijn. Ik voel me net zo gelukkig en gezond als jullie. Begrepen? Hé, vreemd zeg. Ik heb nog nooit last van mijn rug gehad. Oeps, nou heb ik het alweer. En dan te bedenken dat wij ook eens oud worden. Wij worden nooit zo oud als grote Smurf. Niemand is zo oud. Oeh, jongen, wat een mooie stenen heb ik gevonden. Als ik ze nou nog was, worden ze nog mooier. Oeh, ik ga het Bril vertellen. Bril Smurf! Ik oud. Ik ga wat thee zetten. Dat ontspant me altijd. Wij worden nooit zo oud als grote Smurf. Niemand is zo oud. Smurf? Dag, Smurfin. Kan ik helpen, grote Smurf? Nee, bedankt. Ik voel me prima. Ik heb me nog nooit zo smurfen gevoeld. Een smurf, een koninkrijk voor een smurf. Alle boschepsels die ademen zijn hier. Wolven, beren, elven, nimfen. Ik, Balthazar, ik heb ze allemaal gevangen genomen. En toch mis ik dat laatste exemplaar om mijn collectie compleet te maken. Een nietige kleine smurf. Je wordt er gek van, hè, schatje? Ja. Nou, ik kan je een smurfje bezorgen als je me vrijlaat. Je probeert me te charmeren, hè, nimfje? Nou, ik weet wel wat. Als jij me de slimste van alle smurf in mijn handen kan toveren, dan garandeer ik je de vrijheid. Ik ben vrij! Niet zo haastig! Raaf gaat met je mee om er zeker van te zijn dat je doet wat ik zeg. Als je deze opdracht niet uitvoert of probeert te vluchten, zal Raaf je terugbrengen om gestraft te worden. Vooruit aan de slag! Wat een geluk. Het barst hier gewoon van de smurfen. Oh, wat een pijn. Oh, wat een pijn. Misschien kan ik wel nooit meer vliegen. Oh, grote smurf. Oh. Het is een arm klein nimfje. Een arm hopeloos klein nimfje. Oh, ik ben van die grote boom gevallen. En hoe heb ik mijn lieve kleine vleugeltjes beschadigd. Oh, was er maar een fijne, warme, veilige plek om de nacht door te brengen.
Kalm, kalm, klein schatje. Je kan in mijn huis terecht. Ik slaap wel bij Smulsmurf. Oh, mop. Je bent zo groot en sterk. Oh ja? Ja, hoor. Hoe kan ik je ooit hiervoor danken? Laten we nou maar gaan, hè? Oh, wat is dit spannend. We hebben een nieuw vriendinnetje. Joehoe, grote Smurf, waar zit je? Oh, bloemennimf, wat fijn dat je weer beter bent. Hier, een verse bloem voor een nieuwe vriend. Oh, dankjewel, popje. Wil je met me ontbijten? Oh, natuurlijk. Hartstikke leuk. Zal ik je eens wat zeggen? Jij bent lief. Het overviel me zo. Ja, bedankt voor de bloem, maar ik moet nou gaan, Pop. En je ontbijt! Nee, dat kan niet. Ik heb iets heel belangrijks te doen. La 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 la. Oh, Moppie, wat heb je een sterke spieren. Oh, is dat werkelijk zo? Natuurlijk, lief baardmannetje. Nou, ja, ze mogen er best wezen, geloof ik, hè? Ik was net aan het uitleggen hoe gezond het is om hard en eerlijk te werken. En ik zie dat er op dit moment heel weinig wordt gedaan. Wil je me verontschuldigen, bloemennimf? Ik vrees dat het niet zo makkelijk zal gaan. Ach, laat ik maar eerlijk wezen. Ik word geen haartje jonger. Grote gesmurfde. Help! Er zit een smurf in nood. Het lijkt bloemennimf wel. Oh, grote smurf, u hebt haar gered. Je bent mijn held. Ja, hoera! Met problemen die ik aan grote Smurf moet voorleggen. Ik ook, maar ik weet alleen niet meer wat het was. En ik heb een advies nodig hoe ik mijn smurfwasmachine moet repareren. En mijn groente heb meeldool. En de brug wordt hersteld. Grote Smurf, we hebben u nodig! Ik kom eraan. Ja, smurfjes van me. Oh. Wat is er met uw haar gebeurd? Waarom dat? Is er iets verkeerd met mijn haar? Nee hoor, grote Smurf. Natuurlijk niet! Het is alles smurfigst. Ja, dat vind ik ook. Grote Smurf, we hebben een paar probleempjes en nou wilden we graag... Straks, smurfjes van me. Ik heb een afspraak. Je bent alleen maar zo jong als je denkt dat je bent. Als je maar goed denkt. En je doet ook zo jong als je denkt dat je bent. Dat is wat je denkt. Ik geloof dat bloemennimf grote smurf voor schut zet. Ik ook. Oh, jullie moesten je schamen, smurfen. Bloemennimf is heel lief. We zien wel. Ik wou dat grote smurf me kon helpen met mijn machine. Hij is nog steeds stuk. Wat heerlijk. Wat een smurfige dag. Zo grote rustig. Grote Smurf, kom hier. Grote Smurf. Later, knutsel. Later. Later, knutsel. Later. Later is te laat. Goed zo, Smurf. Je bent alleen maar zo jong als je denkt dat je bent, als je maar goed denkt. En je doet ook zo jong omdat je denkt dat je het bent, dat is wat je denkt. Oh, hey, grote Smurf, we hebben uw hulp hier nodig. En de hemel is blauw en ik blijf je trouw en ik ben alleen maar... Hé,
En je doet toch zo jong omdat je denkt dat je bent. Dat is wat je denkt. De vergadering van het klachtencomité Smurf nu tot orde. Eerste klacht. Grote Smurf heeft helemaal geen tijd meer voor ons. En wat doen we eraan? Niets! Ja, het hele dorp raakt in verval en Grote Smurf doet helemaal... Niets! En wat doet Grote Smurf dan nu aan? Nou? Niets! Hij besteedt al zijn tijd aan die bloemennimf. Ik haat die bloemennimf. Smurf! Jullie zijn niet aardig voor bloemennimf. Ze is hier niet eens om zich te kunnen verdedigen. Sorry, Smurfin, maar er moet iets gebeuren. We moeten Grote Smurf duidelijk maken dat bloemennimf een slechte invloed op hem heeft. Ik moet vlug aan de slag. Klop, klop. Bloemennimf. Lekkers voor mijn lief. Wel bedankt. Het smaakt naar Smulsmurf recept, maar lekkerder, wat zeg ik, veel lekkerder. Oh, Mop, het moet afschuwelijk geweest zijn al die jaren alleen als vrijgezelle Smurf. Dat viel nog van mee, hoor. Echt, dat viel mee. Zou je niet iedere dag iets lekkers op tafel willen? Daar zorgt Smulsmurf reuze goed voor. En zou je niet iemand willen hebben die je laboratorium afstoft? En je schouders masseert na een dag hard werken? Nou, je het zegt, daar zit iets in. En iemand die altijd lief en smurfig teder voor je is. Dat zou fijn zijn. Oh, Moppie, je maakt me toch zo gelukkig. Echt waar? Ja. Grote Smurf, we moeten met u praten. Over de moeilijkheden met die bloemnimf. Moeilijkheden? Maar ze is helemaal niet moeilijk, hoor. Trouwens, we hebben net besloten, dat wil zeggen, we... Kom op, Mop. Zeg het maar. Bloemennimf en ik zijn van plan spoedig te trouwen. Trouwen? Het is me gelukt. Ik heb de wijste Smurf overgehaald om met me te trouwen. Alles verloopt volgens plan. Plan? Zodra ik hem bij Balthazar aflever, ben ik vrij. Nee, maar zeg, Balthazar. Daar moeten we meer van weten. Ja, we moeten weten wat er aan de hand is. Ik had jullie net nodig, Smurfen. Grote Smurf, u begaat een grote fout. Een heel grote fout. Wat? Bloemennimf neemt u te grazen. Dat trouwen maakt deel uit van een plan. Ja, we hoorden het haar zeggen. Dat is belachelijk. Het enige plan dat Bloemennimf heeft is een trouwplan. En jullie moeten ons helpen om er een succes van te maken. Maar Grote Smurf. Kan ik op jullie smurfen smurfen of niet? Op mij kunt u smurfen, Grote Smurf. Goed dan. Als u het zo graag wilt, Grote Smurf. Ja, dan maak ik het wel. Goed. Mag ik dan nu weer aan het werk gaan? Oké, Smurf, we moeten er wat aan doen. Als Grote Smurf dit huwelijk niet tegenhoudt, nou, dat doen wij het wel. Moppie, je moet komen kijken. Ik heb alles klaar. En de smurfjes waren zo behulpzaam. Mooi. In de eerste plaats moet er altijd muziek zijn bij een huwelijk. Speel maar, jongens. Onthoud, hoe lelijker, hoe mooier. Sorry, Grote Smurf, dit kan wel weken of maanden of jaren duren voordat het goed klinkt. Ach, het klonk smurver, vond ik. Misschien moeten we het huwelijk uitstellen, hè, Grote Smurf. Nou ja, tot we de muziek goed spelen. Ach, doe toch niet zo belachelijk. Kom op, Mop. Ik verzeker je dat je je trouwpak prachtig zult vinden. Kleermaker, heb je echt wel goed je best gedaan? Sorry, Bloemennimf, maar ik kan echt geen wonderen verrichten, ja? Ik zal nog een paar weken extra nodig hebben. Misschien wel maanden om het passend te krijgen. Misschien moeten we het huwelijk toch uitstellen. Oh, geen denken aan. Ik naai zelf wel wat.
Intussen heb ik Knutsel gevraagd je huis opnieuw in te richten. Dan wordt het ons huis. U bent een gelukkige smurf, grote smurf. Je kan zien dat dit huis door een vrouw wordt bewoond. Maar dat is helemaal niet wat ik wilde. Ach, laat ook maar. Geen zorgen, Mop. Wacht maar tot je ons romantisch huwelijksportret hebt gezien. Het is enfin fini, mon fantastique artistique, Mr. Verrick. Voilà, ik noem het Ze leven nog lang en gelukkig. Hé? Oh nee. Een vergissingje. Kom op. Lieve Balthazar, ik schrijf dit in haast. Alles gaat verkeerd. Ik moet snel handelen voordat grote smurf van gedachten verandert. Psst, Raaf. Breng dit naar Balthazar en snel. Ik kom grote smurf morgen afleveren bij de grote eik. Daar gaan we zogenaamd trouwen, getekend bloemenimf. Uitstekend. We zullen ze een huwelijkscadeau geven dat ze hun leven niet vergeten, hè, Raaf? O, bloemenimf, je bent de mooiste bruid die ik ooit gezien heb. En hier is mijn huwelijkscadeau. Ze komen uit mijn tuin. Bedankt, Smurfin. Ik had zo graag gewild dat... Oh, laat maar. Ik moet nou snel gaan. Kom op, Mop. Tijd voor je ja-woord. Ja, maar Smulsmurf is nog niet klaar met de huwelijkstaart. Oh, maar ik ben zo gelukkig. Ik kan niet wachten. Oh, maar ik heb dorst en alle smurfjes zullen teleurgesteld zijn als we zonder hen weggaan. Ze halen ons wel in. Trouwens, als we zo gaan, zijn we nog heel even alleen. Zie zo. Hey, wat vreemd. Hoe komt de taart van Smulsmurf hier? Oh, dat... Nou, zeg het maar. Dat is een geheimje. Nou, niet meer! Rennen, bloemenimf! Haar wil ik niet hebben, grote smurf, maar jou! Verdraaid! Hij is er vandoor, verdwenen. Dat is pech voor jou, bloemenimf. Raaf, pak er! Bloemenimf! Laat haar los! Laat haar los! Laat haar los! Grote smurf! Los met die nimf! Ik moet die smurf hebben! Goed gedaan, Raafje! En nu heb ik wat ik wilde. En bloemenimf, je bent vrij zoals beloofd. Vrij? Zoals beloofd? Oh, mijn bloemenimf, ze bedroog me. Huil nou maar niet, grote smurf. We hebben elkaar toch nog? Oh, wat een lief klein mannetje. Hij offerde zijn vrijheid op voor de mijne. Hé, hey, waar is grote smurf? Ja, waar ging die eigenlijk heen? Nou, hij is net even... Hij is zojuist gevangen genomen. Gevangen? En het is allemaal mijn schuld. Hij is in handen van Balthazar. Ik was ook zijn gevangene, maar hij liet mij vrij om grote smurf te verleiden. Spijt me. Maar bloemenimf, hoe kon je dat doen in Smurfs naam? Zie je wel, ze hield niet echt van grote smurf. Maar dat doe ik wel, het spijt me. Ik was zo bang voor Balthazar. Nou, kom weer tot jezelf. Het belangrijkste nu is grote smurf te redden. En daarvoor hebben we jouw hulp nodig. Eindelijk, nu heb ik van ieder schepsel uit het bos één exemplaar. Nu kan ik met mijn experiment beginnen. Balthazar, deze dieren hebben honger. Ik geloof dat ze in geen dagen eten hebben gehad. Dat klopt, want ik ga hun wil breken. En de jouwe ook. Als je niet meer kunt van de honger, dan doe je wat ik je zeg. Dan staan jullie allemaal aan mijn kant. En als ik jullie loslaat in de bossen, zullen jullie mijn bevelen uitvoeren.
Oeh, Balthazar, Balthazar. Bloemenimf, wat doe jij hier? Ik kom je waarschuwen voor grote Smurf. Hij bezit een macht die jij niet hebt. Belachelijk. Wat voor macht? De macht van de vriendschap. Kijk. Wat? Smurfen, kom op! Pak ze eraf, je laat ze niet ontsnappen! Oh, Moppie, het spijt me echt. Ik zal... Laat maar, we moeten eerst deze dieren bevrijden en vlug. Ellendige beesten, het duurt toch niet lang. Laat me met rust, laat me. Ik ben het. Ach, laat me los, idioot. Nee. Oh! O, grote Smurf, u hebt mijn leven gered. En de Smurfjes en u hebben me geleerd wat echte vriendschap is. En als uw hart mij ooit kan vergeven, misschien kunt u dan eens gezellig een kopje koffie komen drinken. Tot ziens, bloemenimf. Grote Smurf. Het is allemaal zo naar. Oh, ja, ik wed dat hij zich nog nooit zo oud heeft gevoeld. Helemaal niet. Ik heb ontdekt dat je zo oud bent als je denkt dat je bent. En om jong te blijven, moet je gewoon blij zijn met alles wat je in het leven hebt. U hebt gelijk, Grote Smurf. Nou, omdat ik hier een taart heb die anders toch maar bederft, laten we ervan genieten. Ja, hoi! Je bent alleen maar zo jong als je denkt dat je bent. Als je maar goed denkt. En je doet ook zo jong dat je denkt dat je bent. Dat is wat je denkt.